u allen hartelijk welkom. Je vous souhaite la bienvenue. D'abord, je vais vous entretenir brièvement sur les raisons qui ont amené les musées royaux à ouvrir ses portes à cette collection particulière de dessins anciens et sur la manière dont ce projet a vu le jour. In tweede instantie zal ik dieper ingaan op een selectie van 17 tekeningen uit de tentoonstelling. Il y a 3 ans, un collectionneur est venu demander mon avis sur l'organisation d'une petite exposition de sa collection dans un château allemand, exposition accompagnée d'une publication. Très vite, j'ai pu cependant me rendre compte qu'il s'agissait d'une collection importante comprenant surtout des dessins flamands des XVIe et début du XVIIe siècle, dont la diversité et la qualité pouvaient rivaliser avec la collection des dessins du musée. À mon grand étonnement, j'y ai même découvert quelques feuilles que le musée avait lui-même essayé d'acheter en vain en vente publique au cours des 25 dernières années. Aangezien deze verzameling werd samengesteld door een zeer toegewijde en ernstige verzamelaar die niet koopt uit speculatieve overwegingen, maar integendeel gedurende bijna 30 jaar zeer zorgvuldig en met veel passie een representatief geheel aan het uitbouwen is en die bovendien zijn collectie als een geheel wil bewaren voor de komende generaties, groeide het idee om in het museum zelf een tentoonstelling aan deze verzameling te wijden. L'étude de cette collection constitue une véritable plus-value scientifique en raison précisément de sa complémentarité avec la collection du musée, mais aussi parce qu'elle contient des dessins pas ou peu connus de la littérature spécialisée. C'est pourquoi il nous a très vite semblé opportun d'en faire partager le résultat au public par une exposition des dessins les plus intéressants de la collection qu'il n'aurait sinon jamais l'occasion d'admirer. Le cellule du Fonds du patrimoine culturel mobilier de la Fondation Roi Baudouin s'est elle aussi montrée d'emblée intéressée et prête à soutenir cette initiative par un partenariat réunissant le collectionneur et notre musée. Ik ben de stichting en de verzamelaar hiervoor zeer erkentelijk. Daardoor immers kon dit project onder een goed gesternte van start gaan en begon een intense periode van studie om de verzameling te ontsluiten. Dankzij de open en wetenschappelijke ingesteldheid van de verzamelaar kon een team van 18 kunsthistorici in alle onafhankelijkheid te werk gaan. Er was geen enkele beïnvloeding vanwege de collectionneur op het vlak van de keuze of op het vlak van de toeschrijvingen. Alle aan- of afschrijvingen werden door hem met niet aflatende interesse gevolgd en aanvaard vol vertrouwen in onze bevindingen. Uit de ongeveer 250 tellende verzameling is gepoogd een evenwichtige selectie samen te stellen van finaal 87 weerhouden tekeningen. Er werd gestreefd naar een zo groot mogelijke afwisseling op vlak van onderwerp, stijl, techniek en functie, waarbij de intrinsieke kwaliteit van elke tekening voorop stond. En de intentie om de specificiteit van de collectie tot uiting te laten komen. Vandaar dat sommige kunstenaars, zoals Crispijn van den Broek, Maarten de Vos, Pieter de Jode en Abraham van Diepenbeek en Petrus Tardanus, met meerdere bladen zijn vertegenwoordigd. De rangschikking in de catalogus wordt bepaald door de vermoedelijke creatiedatum van elke tekening, gecombineerd met een thematische ordening. De tentoonstelling laat het publiek kennismaken met bijna 2 eeuwen tekenkunst in de Nederlanden. Elle montre des dessins des primitifs flamands. Elle montre des dessins des primitifs flamands à Rubens et Jordaens, maîtres suprêmes de l'art baroque, en passant par les artistes de la Renaissance qui ont séjourné en Italie au XVIe siècle, ou par Erasme Quellin et son fils, 2 maîtres classicisants du XVIIe siècle. L'exposition se termine avec l'unique dessin de l'école de Rembrandt, une étude de paysage de Willem Drost, d'une grande fraîcheur
et d'une très haute qualité. Ce survol réserve également quelques surprises, comme la production artistique de dessinateurs moins connus ou qui n'ont été étudiés que tout récemment, comme Hans Collaert, Gerard van Groeningen, l'énigmatique maître de Liechtenstein, ou les collaborateurs toujours anonymes des piliers de l'art flamand tels que Pieter Coeke van Aalst, Bernard van Orly et Michiel Coxie. Dans ce florilège figurent aussi quelques feuilles exceptionnelles dues à Frans Porbu l'Ancien, Hendrik Vroom et Hans Savry le Jeune, ainsi que des dessins réattribués par notre équipe de collaborateurs à Karel van Mander, Joachim Utewaal, Paul de Vos ou Lucas van Uden. Last but not least bevat de tentoonstelling niet enkel tekeningen die dienden als model voor de uitvoering van prenten, schilderijen, maar ook van tapijten, glasramen en voorwerpen in edelsmeedwerk, domeinen die in de collectie van de oude tekeningen van de musea zelf, zeker voor de eerste helft van de 16e eeuw, slechts matig vertegenwoordigd zijn. Het wordt door krimpende budgetten en het steeds schralere aanbod van Vlaamse 16e-eeuwse tekeningen op de kunstmarkt ook alsmaar moeilijker om goede aanwinsten te vinden. Vandaar ben ik bijzonder opgetogen te kunnen meedelen dat als blijk van generositeit enkele tekeningen uit de privéverzameling overgaan in de handen van de Koning Boudewijn Stichting en als langdurige bruiklenen ondergebracht worden in onze musea. Het gaat om Jupiter en Callisto, van een getalenteerde anonieme kunstenaar uit de omgeving van Bernard van Orly en Pieter Coeke van Aalst uit de jaren 1540. Vermoedelijk een ontwerp voor een tapijtenreeks, waarover ik straks meer zal zeggen. Verder om de bekering van Saul van Abraham van Diepenbeek, vermoedelijk eveneens een tapijtontwerp van een kunstenaar die sterk aanleunde bij Rubens, maar toch in staat was zijn werk dynamiek en oorspronkelijkheid te verlenen. Et je suis particulièrement heureux de pouvoir vous informer que le collectionneur a fait don au musée du dessin Suzanne et les Vieillards de Hans Collaert l'Ancien, un dessin qui a peut-être servi de base à l'exécution d'une plaquette, c'est-à-dire un petit bas-relief en métal, comme ils étaient utilisés dans le temps en guise d'ornement pour des coffres ou des armoires. Deze 3 aantrekkelijke tekeningen vullen adequaat specifieke lacunes op binnen onze tekeningenverzameling, zoals ook zal blijken uit toekomstige tentoonstellingen. À présent, je vais commenter de façon plus approfondie quelques dessins de l'exposition. Il s'agit de chefs-d'œuvre incontestés de la collection et qui ont de plus ma préférence, ainsi que de dessins dont l'étude a révélé des résultats particulièrement intéressants. Je passe donc de nombreux autres dessins de haute qualité sous silence que vous pourrez découvrir vous-même dans l'exposition au Musée Royal des Beaux-Arts jusque le 15 mai et ensuite au Musée Bonnefanten à Maastricht jusque fin octobre. Ik zal nu dus enkele tekeningen uit de tentoonstelling nader toelichten. Het betreft een beknopte selectie van onbetwiste hoogtepunten, gecombineerd met persoonlijke voorkeurswerken en tekeningen waarvoor het onderzoek nieuwe interessante resultaten heeft opgeleverd. Ik ga voorbij aan vele andere goede stukken die u op de tentoonstelling in de Koninklijke Musea kan ontdekken tot 15 mei of vervolgens in het Bonnefanten Museum te Maastricht tot eind oktober. Uit de 15e eeuwse Nederlanden zijn niet zoveel tekeningen overgeleverd. Frits Corny, de grote specialist uit die periode, lijst er een goede 700 op en het is dus op zich al zeer uitzonderlijk een dergelijke tekening in een privécollectie aan te treffen. In het museum zelf is de vroegste tekening van ongeveer 1520, om u een idee te geven. Deze zou dateren uit 1480. De nadruk lag toen vooral op ambachtelijke vaardigheid en het volgen van geëikte modellen. De overgeleverde tekeningen zijn voornamelijk kopieën naar bewonderde kunstwerken zoals de paneelschilderijen van de toen toonaangevende Vlaamse primitieven.
in dit geval Rogier van der Weyden, zoals blijkt uit de vergelijking met dit schilderij door een navolger van Van der Weyden. Het gelaatstype van de vrouw is quasi identiek, als ook de modieuze kap die ze draagt. Dat de tekening een kopie is, blijkt uit een aantal onvolkomenheden, zoals de wat stroeve weergave van de vingers. Ook uit de techniek. De tekenaar heeft eerst met zwart krijt de omtreklijnen geschetst en is er daarna met een fijne pen overheen gegaan, zonder enige wijziging of correctie. De manier waarop hij de half bedekte hand van Michael weergaf, die zichtbaar blijft doorheen de sluier van de vrouw, wijst op de grafische omzetting van een geschilderd model. Dat het niettemin een zeer kwaliteitsvolle kopie betreft, blijkt uit de vergelijking met de veel routineuzer getekende knielende schenkster in een landschap in het Museum Boijmans van Beuningen, waarvan u hier een detail ziet. Uit het voorkomen van veel dergelijke kopieën blijkt dat de Rogiereske tekentechniek in het laatste kwart van de 15e eeuw wijd verspreid was in de Nederlanden. Au XVe siècle, les artistes suivis en ce qui concerne l'art du dessin donc des modèles consacrés pour s'exercer. Au XVIe siècle, ce schéma est ébranlé par la Renaissance italienne. L'exécution passe progressivement au second rang au profit de la force créative concrétisée sur papier dans une esquisse. L'art du dessin devient le fondement de tous les arts visuels. Des maîtres renommés livrent des modèles aux artisans chevronnés chargés de la réalisation de tapisseries, vitraux, pièces d'orfèvrerie et d'un nombre toujours croissant d'estampes. Sous l'influence de la Renaissance, les artistes du Nord tentent d'adapter la représentation de la figure humaine aux proportions relevant de la beauté idéale italienne ou antique, comme on le voit dans ce dessin attribué à Nicolaus Hogenberg. Les études de jambes et d'un nu féminin figurant au verso témoignent également du souci que l'artiste avait de maîtriser l'anatomie humaine. Cette mise au tombeau fait partie d'un groupe de dessins stylistiquement homogène dédié à la Passion du Christ. Vu leur format circulaire, relativement grand, et le rendu linéaire impeccable, sans la moindre trace de retouche, il pourrait s'agir de projets définitifs servant de modèle aux peintres sur verre, chargés de réaliser des vitraux de formes et dimensions identiques. Ils représentaient souvent des sujets édifiants et avaient surtout leur place dans les maisons privées où ils servaient d'objets de dévotion, ainsi que des espaces publics comme des palais de justice, des salles du conseil d'hôtel de ville, etc. De volgende tekening, dit krachtig uitgevoerde mannenhoofd in dekverf, is geen ontwerp voor een glasraam, maar voor een tapijt. En het gaat niet om het zogenaamde petit carton van Pieter Koeken, namelijk een tekening van bescheiden afmetingen die de volledige compositie weergeeft, maar het gaat om het zeldzaam bewaarde karton op reëel formaat van het tapijt en gebruikt door de wevers. En om een fragment eruit voor de reunie van Pompeius en Cornelia uit de tapijtreeks De geschiedenis van Julius Caesar. Het toont Pompeius die na de nederlaag bij Salus, zijn vrouw en zoon ontmoet elk in een bootje nabij Mytilene. Het hoofd op het kartonfragment is dat van de roeier op het bootje links op het voorplan. Hoewel verloren gegaan in de 19e eeuw, was de omstreeks 1540 tot stand gekomen eerste weving waarschijnlijk in het bezit van Hendrik VIII van Engeland. De reeks kende veel bijval en tot in de 17e eeuw werden exemplaren geweven in Brussel, zoals de versie die u hier ziet, waarvoor geen gebruik is gemaakt van dit kartonfragment, maar van een latere kopie. Vermits de bestelling van de reeks niet gedocumenteerd is, is ook de identiteit van de ontwerper niet met zekerheid bekend. Ook is de toeschrijving van een tapijtreeks bijzonder complex, vanwege de samenwerking van verschillende soorten kunstenaars. Het uitvoeren van de kartons naar de initiële ontwerptekeningen werd vaak overgelaten aan gespecialiseerde kartonschilders.
Omdat de algemene stijl, de zwierige houdingen van de figuren en de architectuur in de reeks echt nauw bij Koeke aansluiten, ziet het er in elk geval naar uit dat hij er de artistieke leiding over had. Daarmee vormt dit blad een belangrijke toevoeging aan de groep kartonfragmenten voor tapijtreeksen die aan Koeke worden toegeschreven. Dit zijn er 7, dus het is zeer uitzonderlijk dat dit zich in de privécollectie bevindt. Voici probablement un autre dessin préparatoire pour une tapisserie, mais plutôt du type petit carton, d'un artiste anonyme de l'entourage de Bernard van Orly et de l'entourage de Pieter Koeke van Aalst. Les figures italianisant la forme des pieds et les drapés stylisés des dieux dans le ciel évoquent en tout cas la manière de Koeke. La technique, en revanche, et le rendu du feuillage en particulier, fait davantage penser à 3 dessins de l'entourage de Van Orly conservés à Paris. Dans les années 1520, Koeke est devenu un peintre imaginatif jouissant d'une réputation au moins équivalente à celle de Van Orly, dont il avait été l'élève ou le collaborateur. Il est donc parfaitement concevable que d'autres artistes plus jeunes se soient inspirés de l'œuvre de l'un comme de l'autre. Ce qui est plus étonnant, c'est que les noms d'artistes aussi talentueux que l'auteur de la présente feuille ont complètement sombré dans l'oubli. La scène relativement paisible et statique au premier plan, avec la nymphe endormie, contraste avec celle plus mouvementée à l'arrière-plan, où on voit Jupiter déguisé en Diane, poursuivant Callisto. Les figures sont accompagnées d'inscriptions permettant de les identifier. Il s'agit de Jupiter, Mercure et la nymphe Callisto, et l'histoire est décrite dans les Métamorphoses d'Ovide. Le dessin peut avoir un lien avec une série de tapisseries documentées qui a appartenu à Henri VIII, roi d'Angleterre, comme en fait référence l'inventaire de ses biens dressés lors de sa mort. Le rendu de l'atmosphère pastorale, avec un lavis à la pointe du pinceau et des rehauts de blanc, est très remarquable et est très séduisant dans ce dessin. Tot ver in de 16e eeuw vormden de Nederlanden een politieke en culturele eenheid onder Spaans gezag. Het zwaartepunt van het artistieke leven lag in het zuiden, waar Antwerpen zich ontpopte tot een belangrijk centrum van schilders, beeldhouwers, drukkers, graveurs en uitgevers, waaronder zich ook veel Hollandse meesters bevonden. Ook in andere Vlaamse steden ontwikkelde zich een intens artistiek leven met talrijke opdrachtgevers en liefhebbers. De veelzijdigheid van de opdrachten genereerde een groter aantal technieken en bracht meer kleur in de tekeningen. In de gecultiveerde milieus begon men tekeningen te appreciëren als persoonlijke uitingen van creativiteit, wat geleidelijk de opkomst stimuleerde van tekeningen als zelfstandige kunstwerken bedoeld voor de vrije markt. Dit is vermoedelijk het geval met deze 2 bladen, de aanbidding van de herders en Christus geneest 10 melaatsen, van de meester van Liechtenstein. Hij was actief rond 1550 en kreeg deze doodnaam omwille van het feit dat meerdere bladen voortkomen uit de collectie van de vorsten van Liechtenstein. In het verleden werd hij geassocieerd met kunstenaars van diverse nationaliteiten, Noord- en Zuid-Nederlanders, een Deen, een Duitser, een Vlaming, werkzaam in Fontainebleau. Deze toeschrijvingsproblematiek illustreert bij uitstek de circulatie van motieven en stijlelementen in Europa in die periode. Alle tot nog toe gekende tekeningen van de meester van Liechtenstein, slechts een 20-tal, stellen bijbelse taferelen voor, zoals die toen voorkwamen, in met prenten of houtsnedes geïllustreerde bijbels, zoals die van de Duitser Virgil Solis, uitgegeven te Frankfurt aan de Main in 1560 en 1562. Toch zijn de tekeningen van de meester van Liechtenstein geen voorbereidende tekeningen, maar heeft Virgil Solis de compositie van deze meester wellicht gerecupereerd. Opvallend
is de schilderachtigheid van de tekeningen, waarbij het papier wordt voorzien van een gekleurde preparatielaag, waartegen de gewassen bruine inkt en de witte hoogsels fel afsteken. Cet effet de couleur qui donne de relief à l'œuvre par un jeu d'ombre et de lumière se retrouve également dans la charité de Franz Floris, qui se laissait peut-être inspirer par des gravures en clair-obscur, comme celle d'après Parmigianino. Une fois retourné d'Italie, vers 1555, Floris fut l'un des premiers artistes des Pays-Bas à réaliser lui-même des projets pour des gravures en clair-obscur comme celle-ci. Ce qui explique sans doute également l'influence que l'idiome de ces gravures en clair-obscur a eue sur son style graphique. La manière de poser les hachures, le lavis et les rayons de blanc, dont le bras droit de la Charité est un bel exemple, fait en effet fortement penser au tracé épais et un peu rude de ces gravures sur bois en couleur. Ce dessin est probablement un projet pour une estampe faisant partie d'une série dédiée aux vertus qui n'a jamais été publiée. La figure élancée et monumentale de la Charité semble basée sur des études de statues antiques, comme celle dans la collection Cesi que Floris réalise à Rome. La Charité tient en main un cœur en feu, tandis qu'à ses pieds, un pélican nourrissant son petit de son propre sang symbolise l'esprit du sacrifice du Christ. Autrement dit, la personnification de ce dessin se réfère davantage à l'aspect divin de son amour. Van de volgende tekening werd zowel het onderwerp als de auteur bediscussieerd in het verleden. Het wetenschappelijk onderzoek voor deze tentoonstelling bracht aan het licht dat het in feite gaat om een zeldzaam blad van de bruggeling Frans Pourbu de Oude, zoon van de bekendere Pieter Pourbu, en niet om Hendrik Holtjes zoals vroeger werd aangenomen. En zelfs kwam het schilderij, waarvoor de tekening vermoedelijk een ontwerp is, opnieuw onder de aandacht. Op het schilderij staat onderaan een Latijnse inscriptie die de compositie identifieert als Yahweh toont Mozes het beloofde land en niet als Mozes slaat water uit de rots zoals men tot dan toe aannam voor de tekening. De lijnvoering, de picturale effecten met het wassen van de inkt, het schaduwen en de expressie van de handen pleiten voor de toeschrijving aan Frans Pourbu. Maar uiteraard ook het totaalaspect en de compositie met die volle plastische figuren in de voorgrond en het schetsmatig gekriebel in de achtergrond. In die zin sluit het blad ook aan bij de Chrysaeus die we van Pourbu kennen. Het is een prachtig monumentaal blad dat door zijn dynamiek en retoriek getuigt van een meesterhand die helemaal gewonnen blijkt voor de vernieuwende Venetiaanse invloeden van zijn tijd. Un autre dessin qui a profité, pour ainsi dire, aussi des recherches scientifiques menées pour cette exposition est cette feuille avec un monogramme qui était considéré jusqu'ici comme celui du peintre anversois Gillis Mostart l'Ancien. Cependant, il est quasiment identique au monogramme apposé sur une feuille au musée de Gdansk qui est de Karel van Mander. À l'époque, Van Mander écrivait son nom avec un C. À partir de 1588, il semble avoir définitivement opté pour l'orthographe Karel avec un K. Le dessin représente David brandissant la tête de Goliath et l'armée philistine prenant la fuite. Les corps épais sont typiques du style que Van Mander se forge en Italie sous l'influence d'artistes alors actifs à Rome comme Bartholomeus Spranger et diffèrent profondément des figures classicisantes de Mostart. La composition est construite d'une manière plutôt schématique. D'une part, on a le moment statique du triomphe de David et de l'autre, le repli dramatique de l'ennemi. Plusieurs détails, comme le bras de Goliath tenant son bouclier, la lance au premier plan, l'arrière-plan rocheux, les soldats en fuite et leurs tentes,
indique en outre que Van Menders est partiellement fondé sur une gravure sur cuivre d'après Maarten van Heemskerk. Terwijl de functie van de tekening van Karel van Mander onopgehelderd blijft, is de rol van de volgende tekening van Jan van der Straten, genoemd Giovanni Stradano of Stradanus, overduidelijk. Het gaat om een ontwerp voor een prent, uitgevoerd door Jan Collaert voor de prentreeks getiteld Jachten van wilde dieren, vogels en vissen, gevechten tussen dieren en jagers en dieren onderling, die tussen 1596 en 1602 in Antwerpen werd uitgegeven door Philips Halle. Reeds vanaf de jaren 1560 maakte Stradanus in opdracht van de groothertog van Toscane, Cosimo de Medici, ontwerpen voor jachtvoorstellingen. In aanvang waren die bedoeld voor tapijten die de wanden van de Villa Medicea in Poggio a Caiano moesten sieren. De Antwerpse prentuitgever, Kok, liet deze inventies echter in prent verschijnen en door toedoen van Koks weduwe, Volksken Dirks en Philips Halle, verschenen nog meer jachtreeksen waarvoor Stradanus inspiratie vond bij antieke en eigentijdse auteurs, evenals bij de jachtpraktijk van de Medicis zelf. Het onderschrift van de prent geeft ons inzicht in de voorstelling en luidt spottend: is er iemand die gelooft dat er in Egypte draken bestaan met tandachtige vlammen op hun gekuifde ruggen en dat hun afgehakte hoofden edelstenen uitstoten? Stradanus' interpretatie doet de monsters er als krokodillen uitzien, terwijl hij die zelf nooit met eigen ogen heeft gezien. In het Cooper Hewitt Museum in New York worden van Stradanus vlugge penschetsen bewaard, die aan de basis lagen van zijn meer uitgewerkte voorbereidende tekeningen voor de jachten. Daarin zijn meerdere scènes met dergelijke bergmonsters terug te vinden, waaronder dit blad dat duidelijk het schema aangeeft van de hier besproken tekeningen. Un genre qui a connu au XVIe siècle un développement très important sous l'influence de Pierre Bruegel l'Ancien et le paysage, et ce dessin de Tobias Verhaert en fait preuve. En raison de son format vertical, ce dessin occupe une place particulière parmi les œuvres connues de Verhaert. Ce type de paysage boissé verticaux remonte à deux dessins de Pierre Bruegel l'Ancien qu'il a réalisés vers 1554 durant son séjour à Rome, clairement sous l'influence des paysages vénitiens de Titien. L'écriture typique que Bruegel adoptait pour représenter des paysages s'inspire elle aussi de modèles italiens. Elle se caractérise par des lignes parallèles que l'on retrouve chez Verhaert sous la forme de hachures plus courtes, parfois enchaînées les unes aux autres. À l'époque du séjour de Bruegel en Italie, Girolamo Muziano s'était fait un nom à Rome en ornant des églises et des villas de fresques paysagers. Dans les années 1573 et 4, ces projets verticaux de paysages boissés avec divers saints en prière furent édités sous la forme d'estampes par Cornelis Cort et diffusés à large échelle. Il y a de fortes chances que pour sa version de l'ermite lisant dans la forêt, Verhaert se soit lui aussi inspiré des compositions de Muziano. De culturele eenheid die bestond tussen Vlaanderen en Holland hing teloor toen de vrijheidsstrijd van de noordelijke Nederlanden tegen het Spaanse gezag losbarstte. Het oorlogsgeweld en de godsdienstvervolging bracht ook migratiestromen op gang van Vlaamse kunstenaars die belangrijke impulsen gaven aan het artistieke leven. Onder andere in Amsterdam, dat snel aan belang toenam. Een van die kunstenaars was de Mechelaar David Vinkboons, van wie we hier de zeehondenjacht zien. Een ontwerp voor de decoratieve rand van een van de grootste en meest bekende wereldkaarten uit de 17e-eeuwse noordelijke Nederlanden. Het gaat om de bijna 2,5 meter brede kaart Novissima ac exactissima totius orbis terrarum, gegraveerd door Pieter Serwouters en voor het eerst uitgegeven door Judocus Hondius de Oude in Amsterdam. De tekening is opgezet in een fijnlijnige, maar schetsmatige tekenstijl die
typisch is voor vingboonstekeningen uit het eerste decennium van de 17e eeuw. In tegenstelling tot het beschermde zeehondenstatuut vandaag was de jacht op zeehonden aan het einde van de 16e eeuw in de noordelijke Nederlanden, of althans in Zeeland, niet alleen toegestaan, maar zelfs gesubsidieerd. Het stimuleren van het doden van deze viseters was wellicht een maatregel om het vistekort tegen te gaan dat ontstaan was door overbevissing. Toen al dus. Contemporaine voorstellingen van de zeehondenjacht zijn zeldzaam. Vingboons haalde vermoedelijk inspiratie bij Hans Bols representatie van het onderwerp in een prentserie met jacht- en visvangstaferelen naar zijn ontwerp uit 1582. Si nous détournons maintenant notre attention d'Amsterdam vers les Pays-Bas méridionaux, on constate qu'au XVIIe siècle, les archiducs Albert et Isabelle, l'aristocratie et l'Église romaine restent des importants mécènes. Le renouveau catholique s'y exprime notamment par de nombreuses commandes de tables d'hôtel conçues dans l'esprit de la contre-réforme. Dans ces peintures monumentales, l'émotion pathétique propre au maniérisme tardif et au baroque acquiert une dimension flamande grâce au génie de Peter Paul Rubens qui exerça une influence majeure sur nombre d'artistes. L'influence semble par contre aller dans le sens inverse dans le cas des esquisses peintes à l'huile en camieux brun par Otto van Veen, le dernier maître de Rubens. L'amour triomphe de la nature en est un exemple typique. L'utilisation de cette technique très rare à l'huile pour élaborer des études préparatoires inspira sans doute Rubens dans sa réalisation de modèles monochromes à petite échelle. Toutefois, Rubens préfère au support papier de petits panneaux de bois qui réfléchissent de la lumière et les couleurs avec davantage d'éclat. L'amour triomphe de la nature constitue le modèle pour une des estampes dans le livre d'emblème intitulé Amoris Divini Emblemata, édité à Anvers en 1615. L'iconographie est relativement simple. La nature de l'être humain, incarnée par la femme de gauche, s'enfuit devant la suprématie de l'amour, personnifiée par les deux enfants, dont l'un porte la palme de la victoire. Cet attribut donne à comprendre que l'amour est plus fort et triomphe de la nature. Le texte précise ainsi que, malgré sa force, la nature mène finalement à la mort, tandis que l'amour divin conduit au ciel, havre de l'âme éternelle. Een ander barok kunstenaar, maar van wie veel minder tekeningen bekend zijn dan Otto van Veen, is Hendrik van Baalen, die vooral beroemd werd door zijn kleinschalige kabinetstukken, overwegend van bijbelse of mythologische voorstellingen. Deze tekening, het huwelijk van Peleus en Thetis, moet zijn vervaardigd ter voorbereiding van een dergelijk schilderij, dat helaas niet is overgeleverd. Château Gontier bewaart wel een schilderij van een navolger van Van Baalen dat een idee heeft van het originele schilderij. In het voorliggende blad is het landschap veel minder gedetailleerd dan in het schilderij te Château Gontier. Aangezien Van Baalen voor zijn landschapsachtergronden vaak samenwerkte met andere meesters en in het bijzonder met Jan Bruegel de Oude, kan men veronderstellen dat hij in deze tekening de landschappelijke uitwerking bewust overliet aan een tweede, meer gespecialiseerde hand. De tekening is opgezet met pen in bruine inkt over een aanzet in zwart krijt en is bijzonder spontaan en fris van uitvoering in nonchalant schetsende schriftuur. L'exposition présente de Peter Paul Rubens La descente du Saint-Esprit, un des 7 dessins originaux qui sont conservés pour le Breviarium Romanum, édité en 1614 par Balthazar Moretus. Ce bréviaire est un recueil de textes liturgiques
à usage de l'Église catholique. Ce dessin, le dernier à avoir été découvert, et il est certainement l'un des dessins les plus importants de Rubens relevés au cours de ces 15 dernières années. Sa comparaison avec l'estampe parue dans le Breviarium Romanum démontre clairement qu'il s'agit du modèle définitif. Ce dessin est un bel exemple de l'économie qui caractérise les projets d'estampe de Rubens, d'une écriture simple et dans un espace quasiment nu. Il a disposé autour de la Vierge assise les 12 apôtres. Le dessin est minutieusement élaboré à la plume, animé de hachures et de lavis créent des zones d'ombre. Des rayons de gouache blanche font ressortir les nuages autour de la colombe rayonnante et les langues de feu. La composition a été mise en rapport avec un tableau de Titien que Rubens a certainement vu lorsqu'il s'est rendu à Venise dans la première décennie du XVIIe siècle. On y trouve effectivement divers points communs avec son dessin, comme le décor Renaissance où s'inscrit la scène. Comme Titien, mais à un bien moindre degré, Rubens a voulu individualiser chaque personnage grâce à l'expression des visages, aux poses théâtrales et aux puissants effets de lumière. Rubens parvient à donner à son dessin une dimension monumentale et dramatique qui était loin d'aller de soi dans cette transposition du tableau purement graphique et de format modeste. De nu volgende tekening was vroeger ook aan Peter Paul Rubens toegeschreven, maar werd in 1977 op stilistische gronden teruggegeven aan Abraham van Diepenbeek. Uit deze details blijkt het picturale, vol plastische modellé van de goed geproportioneerde figuren, gevat in donkere, krachtig getrokken omtreklijnen. Die maken eigenlijk dat deze van Diepenbeek van een zeer uitzonderlijke kwaliteit is binnen het oeuvre van deze kunstenaar. De cirkelvorm en fries rond het centrale deel duidt erop dat het ontwerp gaat voor een schaal. Het hier besproken ontwerp stelt de zeerot Neptunus voor, herkenbaar aan zijn drietand met zijn vrouw Amphitrite en 3 paren tritons en waternymfen en 3 putti en een paar vliegende vissen. Zulke maritieme motieven komen vaak voor in de edelsmeedkunst, met name op schalen en kannen. Ontwerpen voor zulke luxueuze voorwerpen door 17e-eeuwse Vlaamse kunstenaars zijn echter zeldzaam. Behalve enkele van Diepenbeek en een schets door Rubens, kunnen 3 tekeningen van Pieter de Jode de Oude genoemd worden, zoals dit blad te Londen, dat zo dicht in vorm, afmetingen en onderwerp bij de hier besproken tekening staat, dat men zich kan afvragen of er geen verband is tussen de 2. Zouden ze in de context van een soort van wedstrijd gemaakt kunnen zijn. Hoe dit ook zij, ontwerpen zoals deze werden geleverd aan de beeldhouwer of zilversmid die de vaardigheid had om het tweedimensionale ontwerp op papier of paneel te vertalen in 3 dimensies. Een van de stappen in dit proces bestond blijkbaar uit het doorgriffelen van de omtrekken van het ontwerp, zoals het geval is met deze tekening. Pour terminer, je présente 2 feuilles qui sont des études d'après nature. La première est attribuée à Lucas van Uden. D'une grande fraîcheur, le dessin montre un tronc de hêtre suivi de quelques arbres tracés d'une main sûre. Il s'agit d'une étude exécutée sur le vif et laissée inachevée. Comme pour tant d'autres domaines, Peter Paul Rubens joua un rôle essentiel dans le développement d'une peinture de paysage plus naturaliste, bientôt suivi par ses collaborateurs occasionnels Jan Wildens et Lucas van Uden, mais aussi par les paysagistes bruxellois Lodewijk de Vadder,
qui influença à son tour ses concitoyens Jacques Dartois et Lucas Hartschelling. Si tous ces artistes nous ont livré des études d'arbres, nous croyons, avec Sabine van Spreng, trouver une traduction similaire de l'ossature des arbres dans les dessins que l'artiste anversois Lucas van Uden fit de Boulogne et qui sont conservés entre autres à Weimar. Ces études ont en commun avec notre dessin un format vertical relativement grand ainsi que des arbres saisis en légère contre-plongée. Toutefois, ces dessins ont été exécutés en plein air, puis retravaillés à l'encre dans l'atelier, soit réalisés entièrement dans l'atelier sur la base de croquis d'après nature, afin sans doute de servir de modèle pour un tableau comme celle-ci. La feuille présentée ici, par contre, correspond à un stade d'élaboration antérieure, celui du croquis spontané, au cours duquel l'artiste cherchait à capter la beauté de la natuur. Dezelfde spontaniteit typeert deze schets van de rivier de Amstel te Amsterdam, waarop linksonder ten onrechte staat geschreven Rembrandt. In feite gaat het hier om een tekening van zijn leerling Willem Drost, in wiens tekeningen arceringen vaak een overheersende rol spelen. Hier wordt de voorstelling rechts afgesloten door grote bomen, waarvan het gebladerde met sterke schuine arceringen is getekend en met penseel werd daar schaduw aan toegevoegd, net als links van de weg. Deze frisse, ongedwongen impressie van de Amstel is als 17e-eeuwse Noord-Nederlandse tekening een buitenbeentje binnen de collectie en fungeert als waardige afsluiter van de tentoonstelling. Je tiens à vous remercier pour votre attention et je vais vous inviter à aller découvrir l'exposition au musée même. Ik dank jullie voor jullie aandacht en ik nodig jullie uit om de tentoonstelling zelf in de musea te komen bekijken. Dank u wel.